Hille, the newborn, Yvonne. Ja. And the mother is Sally. Hey. Ach, wat een schat. Koekoek. Er komt er eentje aan. Nou, zo gaat het dan. Oeh, Mooi net. Jelle? Helemaal. Ja, hij is echt super. dat is handig. Misschien lukt het zo wel. Nee? Goed zo. Goed zo. Goed zo, Jelle. Nou, het valt helemaal net uit. Zo. Even kriebelen. Goed zo. Nou, voor het eerst een bintje om. Oeh. Goed zo, Sally. Nou, dat is het. Nou, dan hebben we wel een spannende momenten om naar binnen. Ja, toch? Oh, Hille. Nou, wat touw. Kom maar. How much day old, Yvonne? 4? 8 days, 8 days. I think. Or 9. Hey. Nou, dit is leuk. Goed zo, jongen. Goed zo. Wat is maanden. Wat is hij lief. Ja, het is katje. Oh, wat is toch lief. Goed zo. Ja, dat zo is het. Zal ik even aaien? Goed zo. Dit vind ik heel lekker zo. Nou, Sally vindt het ook wel heel leuk en prima. Hè? Ja, beste mem. Misschien dat ik jij hier op een stukje te zitten. Ja? Ken je wel? Dat is ook dan goed. Dat is wel cool. Ja, maar shit dan met dat even Marcelli erbij. Oh, goed idee.
Niks erom? Goed zo. Dit klinkt nog erg heel moeilijk. Ja, dit is een beetje spannend. Goed zo. Zo moeilijk vind je dit. Ja, maar dit is natuurlijk echt zo nieuw en spannend. Goed zo. Goed zo. Goed zo. Ja, dan los. Goed zo. Goed. Reisje en Tahirijn. Wow, he's beautiful. Hello? What are you doing? Hey, Hille. Hey, Sally. Hello. How are you? Hi, Sally. Hey. Hey, Hille. Hey, Sally. Hey. Hello? Don't kick me. Hey? Zo. No. Nee. Nee. Hallo? I want to learn him not to come that close. No. No. Stop. Hey, Rijntje. Hey. Oh, I need to clip you.
Okay, this is the first time I'm lunching Reisi again. After he was away to ride him. To break him to ride. I don't know. But the wind is blowing very hard. And Reisi don't mind at all. Ruff. Ruff. Goed zo, Reisi. Oh, stappen. Ruff. So Reisi. And this is his wound. So that's looking good. Vera and Taya Rijn. Hi. Hille, Sally, Taya, Rijn. What did we make? Yeah, what did we make, Rijn? There's 3 Wire. wire. Er zit stroom op. Do you want to test? Ik wil het. Yes? And now, Hille has to learn that a wire is very scary. Very scary. Ja, kom maar even, Taya. Rijn, was dat het even uitlezen? Of is het dan goed met? Hij is dan misschien. Dan is zet. Doe het erop. Ja, jij knik. Viel het? Ja, maar die via de tikkel niet om. Ja, dat is de bedoeling. Hij doet het. Heel erg. En hoe verder als het gie is, hoe harder dat de skok is. Die knakt, dat is dat echt snow die knakt? Ja, dat is stroom. Maar
En hoe is het Oh met jee. je op die vinger vielen? Bijna. Hij raakt het oor. Nou, net helemaal goed. Hij heeft echt even een stroom gehad, dat hij het even leert. Dan was dat ook Jerry. Ja. Zie je wat het is? Tik, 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 Hele. tik. Voorzichtig. Leuke. Please try. Oh, Zijn halsterke. ja. Weet ik die oud van? Kom eens, Hille. Wanneer moet die in de zwembad lopen? Nou, haast. Het is haast genoeg. Dat is het liedje en een heel vier. Okay, we didn't film it. We were a bit too late. But Hille touched the wire and he was jumping away. And because there was a shock. And that's what we wanted to create. So Ja. hopefully he learns it this way. Ja. Hele. Kom maar. Hele. Kom maar. Hop, hop, hop. Hele. Hele. Kom maar. Kom maar, Hille. Hille. Rijntje? Okay, Rijntje was running around in the field, so she wanted to go out. I thought it was a good idea. She could eat some grass, but no, she don't like it. Rijntje en Yvonne. En Rijsie. En hier is Taya. Hoi Rijsie. Hier is Taya nog. Okay, that's what Rijntje did. Thank you. Oh, why? Bad idea. Hi there. It's time to ride Taya again. Yes. It has been a while because he was at Stal G and a lot in front of the carrots. And I think Laura did ride him and maybe the interim and maybe Reina, I don't know. And Andrea. And I did it once. So I thought the weather is beautiful. So I go outside and ride him. Terf. Oh, maar. Hallo?
Oh. Oh, stappen. Braaf. And like always, he did very well. Goed zo, jongen. When he was at Stal G, the first, 10 minutes or so, he was a bit busy and making noise. And yes, now he's very relaxed. Lomke. En Boukje. En Belle.